Ha, goeie. Ja. Wat ben jou aan het doen? Ja, ik ben eens de keuring met de hond. Oh, Zo, daar redden. Ja, zo. Oh. want jou ben ik wel een beetje zo'n rock'n'roll man. Nee, jongen. Nee? Nee, jongen. Het hier wel lang, maar dat valt wel even een slag gitaar. Ja. Jo. Ja. Ik ben net een rock'n'roll man. Nee? Nee, jongen, wel een beetje Nederlandstalige muziek net. Oh ja. Dat vind ik mooi toch? Beetje Henkie Mustang. Henkie Mustang. Ja. Nou, of kennen we die net? Nee, die kijk ik eigenlijk Nou, helemaal wat nee, niet. Nou, hier. zeg het maar eens, ik zie het wel op, dan zet ik het er wel onder. Ik kan meestal thuis aan jou. Henkie Mustang. Ja, dat is mooi van jij, Een joh. goede naam. Nou, dat is toch heel leuks. Ja. Ja, maar die helemaal, ja, die hoe bekend die. Ja, hè? Ja, Oké. dus daar zijn dat maar 1 minuut van. Ja, nee, dat dat vind ik vast mooi. Ja, maar en wat doe je voor werk, hoor? Ik ga een kroeg in Houwen. Aha, je bent kroegbaas. Ja. En dan ben je de maatschappelijk werker, hè? Dat zeggen ze dan, of wat wordt daar? Nou ja, ik ga mijn patiënten wel onder bar te zetten, dan mag het al zien. Dus, Ja. ja. Nee, dus je komt bij mij wat tot rust. Ja? Ja, ik ben rustgevend, jong. Dat verneemt toch wel een praat. Ja, precies. Hè? Kalm kan nu rijden, net zo. Nou, dan nemen we dat mooi. Nou, rustig aan. Bedankt, hè? Plezierige dag. Joe, Yo. hoi. Hoi.